Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De kans is groot dat Curaçao voor het eind van het jaar een nieuwe operator heeft voor de raffinaderij. Dat zei minister-president Eugène Ruggenaat gisteren tijdens een persconferentie. Alles loopt tot nu toe volgens schema, maar we zijn nu aanbeland in een belangrijke fase, aldus Ruggenaat. Dit zei hij er gisteren over tijdens de persconferentie. Ik denk dat we een goede kans maken. Waarom? Er waren 2 partijen die hier zijn geweest. Dus ik kan zeggen, alhoewel ik niet deelneem in het proces, heb ik wel als courtesy beleefdheidsbezoek gehad van de 2 delegaties. En in onze gesprekken heb ik gemerkt dat het serieuze partijen zijn. Op die indicaties neem ik aan dat als de onderhandelingen goed verlopen, dat we inderdaad onze target zullen hebben om tegen november een contract te tekenen. Het gehele antwoord van Eugène Ruggenaat op de vraag wat er gaat gebeuren met de raffinaderij vindt u op de Facebookpagina van Extra. PDVSA is een van de gegadigden om ook na 2019 verder te gaan als operator van de raffinaderij. Minister-president Ruggenaat wilde gisteren niet zeggen of ze een kans maken, maar hij gaf wel aan dat of we nu kiezen voor PDVSA of niet, de deur naar Venezuela en het staatsoliebedrijf altijd open zal blijven. We zijn buren, we hebben heel lang zaken gedaan en willen dat ook in de toekomst blijven doen, aldus de minister-president. Zoals minister Armin Conquet vorige maand al aankondigde, heeft de overheid een aanbod gedaan aan meer dan 600 ambtenaren van 60 jaar en ouder. Ze hebben de mogelijkheid om vrijwillig met pensioen te gaan en nu is ook duidelijk hoe de overheid dat aan hen aanbiedt. Zo verschilt het per leeftijd wat voor bedrag de overheid in één keer stort, maar ook zullen ze premies blijven betalen onder meer van de AOV. Conquet biedt het de ambtenaren aan zonder enige druk, maar iedereen die voortijdig af wil vloeien kan dat doen, aldus de minister. Willekeurig en arbitrair, zo omschrijft advocaat Rutzel Marta de overwegingen van de rechter vorige week vrijdag in de zaak tegen George Jamaluddin. Volgens Rutzel Marta is er steeds meer sprake dat rechters op Curaçao zich laten leiden door eigen overtuigingen en niet volgens de letter van de wet. Dat is een kwalijke ontwikkeling, aldus Marta, die hierover het volgende zei in een interview met Extra Journaal. Vooral met het vonnis is gewoon vast te staan dat je op Curaçao veroordeeld kan worden zonder dat er sprake is van bewijs en zonder dat de rechter moet uitleggen waarom hij iemand schuldig vindt. En dat is willekeur. Ik geef een heel simpel voorbeeld. De rechter vindt dat meneer Jamaluddin geen uitleg heeft gegeven over de sms-berichten. Dat is gewoon niet waar. Maar duidelijk is dat de rechter kennelijk niet blij is met het antwoord dat hij heeft gegeven. Maar als je niet blij mee bent, betekent dat niet dat het niet is gegeven. En omdat je niet blij bent met het antwoord, vindt dat er geen antwoord te geven en daarom je eigen interpretatie geeft die nergens op baseert, dan betracht je willekeur als rechter. En dat is gewoon heel gevaarlijk in de samenleving. Het hele interview met Rutzel Marta over de uitspraak tegen George Jamaluddin vindt u op de Facebookpagina van Extra. Curaçao heeft gisteren een mooie overwinning behaald van 9-2 op het team van Venezuela. Het gaat allemaal om de World Series in het kader van de Little League in Williamsport. Curaçao is weer goed op dreef en moet morgen tegen de winnaar van de wedstrijd tussen Japan en Zuid-Korea. Wordt die wedstrijd gewonnen, dan staan ze in de internationale finale van de World Series. Vertegenwoordigers van de Venezolaanse regering houden al maanden geheime besprekingen met hooggeplaatste Amerikaanse regeringsfunctionarissen. Dat heeft president Nicolás Maduro gisteren op televisie gezegd. Hij stelde dat hij toestemming heeft gegeven voor de poging het conflict op te lossen. Ook de Amerikaanse president Donald Trump heeft gezegd dat er overleg gaande is. Hij vertelde dat er op erg hoog niveau wordt gepraat met de Venezolanen. We hebben contact, maar meer informatie wilde hij er niet over geven. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.